was leuk hè, vanmorgen even samen fietsen. Ja. Ik haalde op een rotonde nog een vrouw in, die schrok helemaal. Want het fietspad is meer dan 1 meter breed. Dus ze fietste op de linkerkant en ik moest daar voorbij. Dus ik dook half onder de stuur door. Ja, hallo, ga nou gewoon even aan de rechterkant fietsen in plaats van als een dronken uit bij te fietsen. Veel jongens van mijn leeftijd die zitten op een vrouwenfiets te fietsen op een hele zware versnelling en dan gaan ze over de weg gewoon zo fietsen. Nou ja. Soms, heel soms, als ze zo irritant zijn, dan ga ik gewoon voor de grap, als ze een stukje naar links blijven, ga ik gewoon rechts inhalen. Ja. Ik haal gewoon in waar het kan. En als dat links is of rechts, dan is dat links of rechts. Zo simpel is het. Maar ja, een keertje heb ik een vrouw ingehaald. Oh, kijk.